Een klein eiland aan de Noordzee, een zandplaat op het water. De wind die haalt maar de slapers en gieren buiten huil. Het stuift zo 's nachts. Of mijn carrière zo was gelopen in een buitenwijk. Als ik geboren was in een buitenwijk van Purmerend. Nee. Kort, kan nee. Ik moet wel door en door verwend zijn om hier te mogen wonen. Met het eiland iedere morgen weer als een liedje met Nog 76 dagen, dan stiert er altijd goed is 10.000 man publiek in de Ziggo Dome in Amsterdam. Voor zanger Hessel en zijn dochter Tess. Het is voor Hessel net nee, hij speelde eer al Ahoy vol en ook de Heineken Music Hall. Voor Tess is het oors. Ik ben een vrouw, hè. Dat is ook wel... Ik moet ook altijd keihard lachen. Mijn vader gaat zo naar Ziggo Dome toe. En ik ga zo naar Ziggo Dome toe. Dat is ook... Het is typisch. Maar het is gewoon wat het is. En ik heb momenten... Ik ben eigenlijk best... Voor een vrouw ben ik heel stabiel. Maar ik heb momenten dat ik denk, helemaal te gek. En die hebben gelukkig de overhand. Ik heb ontzettend veel zin om echt de show van mijn leven neer te zetten. Maar ik heb ook echt wel momenten dat ik denk... wat de fuck heb ik in die Ziggo Dome te zoeken? Het is dan ik net het eigen plan van Hessel en Tess om naar de Ziggo Dome te wonen. Concertorganisator Mojo stier Iniers in Café de Groene Weide en stelde Hoyt en dochter voor om op avontuur te gaan. Dan zou je denken dat Hessel direct weten wil hoe het Mojo erbij komt om dat te vregen. Ik weet de beweegredenen van Mojo niet. Die hebben ze eigenlijk nooit over gehad. Wat nou precies de trigger is geweest om ons te boeken... Ik weet het echt niet. Nee. Het is een gegeven. Ze hebben het volgens ze zullen wel over nagedacht hebben, lijkt mij. En zo komt het dat Hessel en Tess begin dit jaar in Utrecht met Mojo om tafel zitten om een show te betinken. Wat ons ook wel heel erg leuk lijkt, is om veel met geuren en zo te gaan doen. En dan bijvoorbeeld ook dus als dat strandje er is en er is een soort van vuur... Om dan dus echt, dat je dus echt het gevoel hebt dat je dus ook bij een kampvuur zit. En dat het dus ook dat het in ieder geval ruikt naar een echt kampvuur. Want dat is namelijk wel een beetje dat... Dat is zoals met elke show, maar zoals met elk ding wat je doet. Het is natuurlijk altijd een risico. Maar goed, ondernemen is risico nemen. En daar is Hessel ook goed in. De sympathie die dat heeft, dat hij in zijn eigen plek, in zijn eigen creatie, zijn eigen sfeer... daar voor 250, 300 mensen al die keren, al die jarenlang die optredens doet. Dus dan is hij heel tastbaar natuurlijk. Hij komt op een podium te staan waar Madonna heeft gestaan, waar U2 heeft gestaan. De groten der aarde. En daar staat hij dan ook. En ik vind dat voor hem voornamelijk en voor Tess, dus zijn dochter. En ja, dat is natuurlijk fantastisch. Ik denk dat wij allebei een eigenschap hebben. En daar moet ik dan ook weer om lachen. Dat is iets wat ik in mezelf enerzijds echt verafschuw. Maar aan de andere kant ook iets is waardoor we ook de dingen doen die we doen. Is dat, kijk, mensen zeggen altijd eerst denken, dan doen. En wij doen en gaan daarna denken. De vraag blijft natuurlijk... Hoe liggen de kaarten op tafel nu? Dat weet je dus niet. Dus afwachten.